We hadden het er net over dat je als PEC Zwolle zijnde ook een beetje moedeloos zou kunnen worden op het moment dat je tegen Feyenoord speelt. En ja, het is eigenlijk een wedstrijd. Heb je potten kunnen breken voor je gevoel überhaupt? Ja, we doen het natuurlijk iets anders vandaag. Dat is logisch. We weten dat Feyenoord gewoon super goed zijn als ze door de as. Als we ze ruimte geven door de as. Dus we proberen compact te spelen. En ja, van daaruit proberen te counteren. En als we wel de bal hadden, gewoon proberen ja, rust aan de bal te creëren. Misschien met vroege voorzet toe te slaan. Met Tollis in de spits. Maar goed, ja, we hadden wat halve momentjes. Die we dan, ja, dat is heel belangrijk. Ja, moment, ja. Ja, zeker. En die benutten we niet. En dan maken we ook, moeten we ook eerlijk zijn, incasseren we twee goals die totaal onnodig zijn. Dus ja, dan wordt het lastig tegen zo'n goede ploeg, dat is zeker. Ja, en dan is het lastig. Je zegt net, we deden het iets anders. Beviel dat? Het is iets wat wij niet gewend zijn. Wij zijn wel gewend om gewoon gas vooruit te geven. Dus het was even wennen. Maar voor mijn gevoel had Feyenoord ook niet heel makkelijk in de eerste helft. Zij gingen ook vaker de lange bal zoeken en ze konden ook niet zomaar tussen de linies vrijkomen. Dus ja, het ging wel prima voor mijn gevoel, vooral de eerste helft. Maar ja, je probeert dan zo lang mogelijk in de wedstrijd te blijven. En als die 2-0 dan valt, dan moet je ook vooruit op een gegeven moment. En dan geven ze meer ruimte, ja. Dat je van Feyenoord verliest is natuurlijk helemaal geen schande. Maar heb je het idee dat je het gevoel van vorige week, want dat was al een hele teleurstellende verliespartij, dat je dat een beetje eruit hebt kunnen spelen? Ja, ik weet niet of Feyenoord dat de juiste wedstrijd is om dat te doen. Wij proberen gewoon ons best te doen en wat ik zeg, gedisciplineerd te zijn in de gameplan eigenlijk. En wat ik zei, dat gaat ook ten koste een beetje van voetbal misschien, van wat we normaal wel laten zien. Maar ja, als je bij de 1-0 blijft, dan weet je dat je misschien in de 89e minuut nog een 1-1 kan maken. En ja, dan voetballen we minder, maar dan komen we wel weg met een punt tegen Feyenoord. Dus dat was een beetje, ja, dat was een beetje wat we probeerden. Maar wat u zegt, ja, het is geen schande natuurlijk. Alleen het is jammer dat het op die manier gebeurt. Dank je.